De gouverneur wil 1 Limburgse aanpak voor de problemen bij de organisatie van het offerfeest. Hij ontving vanmorgen een 10-tal Limburgse burgemeesters. Ook de moslimgemeenschap zat gisteravond samen. Onverdoofd slachten op tijdelijke slachtvloeren is verboden. Het kan wel in erkende slachthuizen in Limburg, maar die slachten geen schapen. Men gaat nu na of de slachthuizen van Genk en IJsden willen meewerken aan een oplossing. Een andere optie is dat gemeentebesturen zelf in Loodse een tijdelijk slachthuis inrichten. Dat is een dure oplossing, maar Genk is ermee bezig. Al om 7:30 vanmorgen had gouverneur Reynders de Limburgse burgemeesters met een tijdelijke slachtvloer bij zich geroepen. We zoeken naar een oplossing die er bestaat, dat we 1 Limburgse aanpak hebben, dat we een oplossing hebben voor alle Limburgse moslims. We moeten zorgen naar 1 gezamenlijke aanpak. Niet dat we straks weer een aanbod krijgen tegen elkaar op. Dat mag zeker niet de bedoeling zijn. Wij zeggen heel duidelijk, wij gaan solidair naar een solidaire oplossing voor alle moslimse Limburgers. Gisteravond zat ook de moslimgemeenschap samen. Daar is het ongenoegen over de maatregel van Vlaams minister Wijts groot. Het heeft ons heel lang eigenlijk aan de lijn gehouden en nu op het laatste moment komt hem dan terug op zijn besluit dat het toch niet doorgaat. Dit kan eigenlijk niet. Wat moet ik zeggen? Ik kan gewoon zeggen dat is een soort pestmaatregel eigenlijk. Wijts heeft het onverdoofd slachten op tijdelijke slachtvloeren verboden. Het kan enkel in erkende slachthuizen, maar in Limburg slachten die geen schapen. Er zijn 2 mogelijkheden. Eén is dat er aan de bestaande slachthuizen in Limburg gevraagd wordt of men piekcapaciteit kan inrichten. Daar worden initiatieven voor genomen. Het tweede element is dat men inderdaad gaat gaan naar een erkenning van een slachthuis in Loodsen in Limburg om te zien of daardoor ook capaciteit kan gecreëerd worden. Een piste die we in Genk ook bewandelen. En anderzijds ga ik ook met het slachthuis in IJsden contact zoeken, want IJsden is een van de 4 slachthuizen in de provincie die eventueel zouden kunnen mee een oplossing bieden en kijken wat daar mogelijk te bespreken valt. Uit het overleg bleek dat er weinig in te brengen is tegen de beslissing van Wijts. Ik denk dat er geen uitzonderingen mogelijk zijn op de huidige regelgeving. Natuurlijk, wanneer je dat Europees bekijkt, heb je een aantal uitzonderingen. Bijvoorbeeld, ik denk maar aan de stierengevechten in Spanje. Dat is zo een van de uitzonderingen in het kader van culturele uitzonderingen. We moeten enerzijds een oplossing zoeken, respect voor de godsdienst als dusdanig. En anderzijds moeten we ook kijken hoe we dit kunnen accorderen met het besluit van de minister. Over 14 dagen is er nieuw overleg, hopelijk met kant-en-klare oplossingen.